Het is meestal een zaak van de lange adem, maar de bedoeling van het Handvest is eigenlijk om iets als een goede dialoog, een goede samenwerking op gang te brengen, om de taal niet alleen te beschermen, maar ook verder te ontwikkelen. En in een meertalige context staan minderheidstalen snel onder druk. Dat is in Europa ook zo. Dat geldt ook voor het Fries. Maar het zijn wel een aantal dingen die je kunt doen om de taal sterker te maken. Zoals het maken van aantrekkelijk materiaal voor scholen. Ervoor zorgen dat de taal goed aanwezig is op internet. Dat een taal bijvoorbeeld beschikbaar is in Google Translate. Op Twitter, op Facebook, op de social media gemakkelijk gebruikt kan worden. Schooltelevisie in de eigen taal. Dat is ook een manier om het onderwijs in die taal aantrekkelijker te maken. Er zijn heel veel dingen die je kunt doen om de positie van een taal te versterken. Heeft u al Papiaments geleerd? Bonbini en Ayo en Kontabai.